Kom man, schiet een beetje op! Pak mijn geld nou maar gewoon. Dan kun je zoveel brillen kopen als je maar wilt. Nee! Deze tent wordt door iedereen als beste gekozen. Dus jij moet mijn bril maken. Ik zie dat heel anders, sukkel. Kid Danger, gelukkig zijn Captain Man en jij hier. Eigenlijk is Captain Man toevallig bij een bruiloft in Cleveland. Is Captain Man er niet? Nee. Oké, jij gaat verder met mijn bril, jongen. En die glazen kunnen maar beter ontspiegeld zijn. Oké. Hé man, hou je van je moeder? Ja? Bevries dan, moederskindje! Nee! Ja! Ik zei toch bevries? Hey! Wow! Oh, fuck! Zo, meneer. Volgens mij heb ik net uw leven gered. Ik ben er. Captain Man! Captain Man? Ogenblikje. Zo. Nu ben je veilig. Dankjewel, Captain Man. Ik moet mevrouw vertellen wat je hebt gedaan. Maar wat doe jij nou weer hier? Boeven vangen. Nee, je bent hier alleen maar omdat je denkt dat Charlotte, Schwartz en ik de zaak niet alleen aan kunnen. Je hebt niet zoveel ervaring. En ik heb niet zo'n gigantisch ego. Dat klopt. Ik doe dit werk nu al meer dan een jaar en ik kan best 3 dagen zonder jouw hulp als je het mij vraagt. Oh, echt waar? Kon je dit ook zo gemakkelijk aan dan? Ja, dit kon ik gemakkelijk aan. Ja, dat is waar. Oké. Prima, dan ga ik. Captain Man. Dit is mijn vrouw Nancy. Oh, hoi! Eruit!